Aten de Jong, 63 jaar ben in Weiden. Was journalist dat hier zijn bureau bluwen dan het koedergoed. Maar hij waard tjenstweger. Kwam van vervangende tjenst in het psychiatrisch ziekenhuis in Fransie te lonen. En dat werkt hij mee goed. Hier er misschien ik wel dwaanbluwen kennen. Maar hoe dat op doet er jedden dat er dan lieke goed in het tjenst van Defensie weer. En zo waren er totaal wegerder, zei hij dat. Het wie een begin van een carrière als activist, zo neemt het zelfs. Nou klinkt dat wat wild, maar het wie heel gewoon. Vanuit zijn wemplak erom riep alle dagen met de bus naar Ljouwert. Naar het Centrum voor Ontwikkelingssamenwerking, het KOS. Naar het Frieske Antifascisme-comité, het FAFK. En later bij zijn paradehinderke, directeur van Toomba, de organisatie in Friesland voor antidiscriminatie, maar ook van actie. Daar moest er signaleren, stiepje en benamen nadenken oer. Hoe kan ik nu duidelijk maken aan zo volle mogelijk mensen dat er een soort zaken in de wereld en dus ik bij u verkeerd gaan. Aten de Jong is zo'n kwart ophouden bij Toomba. We lezen bij hem thuis in het boek dat er bij zijn oorski kriegen en waarin al zijn thezen staan. Wat is die ideaal? Dat elk mens er wezen mooiste is. En wat is dan een idee? Het idee? Het idee is dat je daar naartoe werken kan. Betingst van actie vieren is wel dat je het snel leert te matten. $50 jaar Aten de Jong, weet je? Nou, de laatste tijd binnen net zo heel vol. Nee, maar je maar rond dat vroeger bij. Ja. Maar je maar rond vroeger maar alleen maar deze dingen. Ja. Dit is wat wij destijds al hier voor of tjen. Nee, je bent zien. Wij hebben een heel soort win bij het zien. Dat ik in de rip van mijn leven wel leerd dat dat misschien net zo handig weer. Nee. Want het is natuurlijk veel leuker om ergens voor te werken. Ja. Maar wij winnen zien. Wij winnen het antidiscriminatiebureau. En nu is Toomba een bureau voor de lieke behandeling. Dat is, waarschijnlijk is dat handiger. Maar dit weer een heel soort zien. Ja. Ik heb de mooiste gehouden. Nee, dat is al jaren hoog. Nee, ik heb net al hier houden. Nee, er zit ik wat eigenaardiger tussen. Maar die vraag is waarom? Waar is dat nou? Bij Toomba staan ik keurige mappen van wat wij in de ren van de tijd dienen. En ik ben daar wel grutsk op. Waarom bewaren ze Che Guevara? Mooie man, hè? Vieste? Ja, het is Che Guevara prachtig. De beste bandieten van de wereld. Ja, dat is hetzelfde als de door Obama heeft. Natuurlijk, zij hebben ik al hier een donkere kant. Doe ik. Misschien net. Maar ik in elk geval wel. Elk mens heeft een donkere kant. Ja, dit weer natuurlijk wel de tijd van Shell. Van wij zijn Sjen en wij staan aan de goede kant. Ja. Het weer natuurlijk doe ik wat nee, wij staan aan de orenkant. Nee, wij staan door de goede kant. Wij staan absoluut aan de goede kant. Er is kapitalisten en er is anticapitalisten. Wij zijn bij de anticapitalisten en dat weer de goede kant. Hier is fascisten en antifascisten en wij staan aan de goede kant. Dus dat is deze tijd. Volgens mij koerst u inderdaad een mooi verhaal vertellen over al die dingen. Dus hier staat op: I only sleep with the best. En dat wie een vriendin van mij die hem op hier. En toen had je nog 12 van zulke mappen boven? Ja. De affiches? Ja, en ik werd de mooiste. De mooiste? In mijn... Ja. Ik kan lang net alles bewaren. Maar die ik dat mooi vind. Geweldig. Is de Partij van de Arbeid willen trouwens? Net echt, nee. Maar ik vond dit is zo'n zo'n trio. Ja. Vond een mooi ding. Ja. Ach. Hey. Ja, dat is er, hè? Obama. Ja. Is dit nou bewaren omdat het zo mooi veranderd is? Ik vond dit een fantastisch affiche.
En het is in de affichewereld natuurlijk ook een hele beroemde. Hè? Ja. Door het is verscheen, door Skrunne Laurens ten Katen, de PSP, Niets om het lijf. Nee, dat is... Maar mooi, vond ik het leuk dat hij dat schreeuwt. Ja. Maar wel mooi betocht. Ja. Oh, Domela, dit is de U's Verlosser. U's Verlosser, hè? Ja. Prachtig. Het is een volkstelling. 1970, dacht ik. Ja, in die rode. Ik denk het al, hè? Ja. Goh. Maar we leven net meer in de tijd van buttons en posters. Maar ik doe voor Ate kwam de inhoud al rille gauw. Ate de Jong zijn leven spelen al in Weidem, Ljouwert en Frensier. En in de midden daarvan leidt Hotsum. En oh wonder, er staat een bankje met de tekst Jo ha gelijk. Foto's ha altijd gelijk. Dit is Ate de Jong in de tijd van dat er weigeren in militaire dienst te gaan. Ja, lang hier, dat jij er doe voorbij. Ja. En zeker in de roemwerk verkeerde. Ja, maar moet wie dat soort uiterlijk van dat woerstek dwarswezen? Ja, dit is een gewetensvraag van waar u doch je dingen. Ja. En ik denk dat ik wel een soort behoefte hier om sjen te worden. Ik wil schoen worden. Dat is maar de minder fraaie kant van het verhaal. En de andere kant is dat ik ook uitgebracht ben met knokken van je jochten. Knokken van je ideeën. Ik geloof dat ik wel echt om me is. Je zei dat we een zelfbewuste zuivelarbeider, die het mij altijd uitgebracht heeft, maar je hebt bazen, je arbeiders, maar ze mag net denken dat ze meer binnen die bazen. Want een baas zonder arbeiders is baas al. Een arbeider zonder baas is nog steeds arbeider. Want je staat er uitzocht, dan denk je van deze wie ik dwars in zijn heid en mem. Wie ik? Oh. In elk geval zijn dus mem. Ja. Nou ja, door juist al hoe de hart praat, dat vond ik een mooie man. Ik weet wie is mooi hart. En die heb ik altijd de hemel in prezen. Dus mem net. Ik kan me net heugen van dat er een goed contact tussen mij en dus mem was. Dat we altijd dwars. Ik vind dat zij mij nooit schoen had. Ik nooit vregen had wat we sto eigenlijk. Dus dat wie een hele. Ik vond haar een vervelend mens. Ja. Achteraf zoek ik wel oors naar. Want ik heb wel een heel soort conflicten met mem gehad. Ik doe het zij al oud weer en ik denk god. Hier staat nog net wat wiezer dwangkin. Maar ik vind dat dus mem ik een aantal fouten maken heb. En die had nooit één keer een fout tegenhouden. Nooit één keer. Ik heb uiteindelijk zo mem, ik ben wel blij dat ik er ben. Hè. Dat heb ik zin in zijn, vind ik. Hartstikke blij dat ik er ben. En ik heb haar bedankt voor het huddenwerkje. Maar leefde, of zo, dat woord ken ik niet. Dwes. In die tijd wie er nog militaire dienstplicht. Weger u dus. Vervangen het dienst in de psychiatrische inrichting in Frensier. Maar toen zei de boekhouder er, ja, maar doe best nog altijd in dienst van Defensie. Sterker. Defensie redeneerde zo van, wij lenen deze jongen uit aan PZ. Die zou normaal 600 goenen verdienen. Nu is hij soldaat. Of dienstplichtige. Dus wij jou een 400 en het verschil, die 200, die strikken wij op. Nou, dat laat je boekhouder mij uit. En dan best dienstwegeraar, dan best van maak het leger. Ik wil niks meer het apparaat te krijgen. En hij zei, ik hou nou op. Dan komt hij in conflict met de wet, meneer, zei het bureau gewetensbezwaren doen. En toen zei ik, maar in het drama, beter in conflict met de wet, daar moet ik geweten en ik ben ophouden. En daar is een hele rechtszaak uit achterwaaikam. En toen ben ik tot 21 mannen Veenhuizen veroordeeld. 21 mannen Veenhuizen? Zitten. Ja. Dat vond ik heftig sinds die uur te dag. Ja. Net 21 mannen. Dus toen ben we in Hege beroep gegaan.
En toen ging ik tussen stiepen van Bas de Gaai Fortman, PPR-Kamerlid. En die zei, het is ook een idiote situatie dat dienstweigeraars nog steeds onder Defensie zitten. Die moeten onder sociale zaken. Dus de wet is verloren, de grote verhuizerij daar al hier. En toen die zaak wegvoorkwam, zei de rechter van, nou ja, die wet is dus min of meer al achter helle. En dan moest zij anticiperend recht spreken en toen kreeg ik 14 dagen. En toen heb ik 14 dagen in Utrecht zitten. Want ik zou in Ljouwert zitten, maar doet wij daar rondkwamen, doe weer de voor- en achterkant van de gevangenis stekken daar hier een maten van mij die hier naar daar al vast ketenen. Dus ik zie het in dat boevenbusje en we konden er net in. En toen hebben ze mij naar Utrecht gebracht. En daar heb ik 14 dagen zitten. En dat zie ik net graag missen wel. Nee? Want nee, dat is natuurlijk. Ik ben altijd journalist geweest. En dat is natuurlijk een prachtig avontuur om 14 dagen in de bak te zitten. De Rob staat op om de street stal te gaan. Ja, toch? Ja. Ja. Ik roep het op omdat er iets gebeurt wat in mijn eigen absoluut net doogt. Dat is de start. Maar we zijn net onzeker voor 98% die het gewoon niet liggen. Nee, daar ben ik net nooit onzeker van West. Dit weer van mij de goeie waai. En daar staat dan vervolgens die hele publiciteit en zo. Dat is de gratis bij krijgt is leuk. Ja. Maar het begint gewoon bij dit doogt net. En dit verdom ik. Dat zit hier dus, hè, Johan Gelijk. Ik vond op dat moment dat ik hartstikke gelijk hier. 98% denkt de oors. Ja, dat is geen enkele garantie. Die had dus verkeerd. Die hebben in elk geval een visie die van mij net klopt. We zitten hier, hè. En ik moest denken aan de rabbi. Joodse man, de rijdende rechter wie er nog net. Rabbi die krijgt een boervrouw, een vrouw op bezit. En die zei, rabbi, ik mag mooi praten, want mijn boervrouw. Jarenlang tramteert ze mij. Ze had met bloed onder de nagels wijd. Ze rent helemaal leeg en die rabbi die zei, vrouw, je heggelijk. Orenduis kwam die orenboervrouw. En die gaat door haar kanker in. Goed haar hele leven verpest waar door dat takkenwief. En die rabbi die gaat weer, luistert weer en die zei, vrouw, je heggelijk. De huishoudster van de rabbi, die een kopje thee bracht, die hier die gesprekken niet had. En die zei tegen de rabbi, rabbi, sorry, maar dit. Eerst komt die ene vrouw hier. Die andere vrouw houdt een verhaal wat 180 graden oor is. En zo is het 2 keer je heggelijk. Dat kind dan net. En de rabbi zei, je heggelijk. Daarom vind ik het wel mooi om hier te zitten. Ja. Van ja, sis maar wie gelijk het. Daar ben ik denk ik nou minder stellig hoor dan doe. Maar voor mij klopt het. Een grutpad van de rest van de wereld had het echt verkeerd. Eerst bij heersende klasse, docht wat de heersende klasse zei, is klapvee. Ja. Dat is je eigenlijk. Ja. Ja. Dat vind ik een sfeer beschuldiging. Ja. Ja, het is weer. Maar ik vind echt dat mensen bijvoorbeeld de Telegraaf lezen en denken dat ze daar gelukkig van worden. Dan denk ik, dan hebben ze wel een heel apart beeld van wat geluk is. En, de grootste meerderheid in dit land, die leest de Telegraaf. Ja, so what? De grootste meerderheid doen achter Hitler aan. So what? Daarom is ik net dat die mensen alle hier ongelooflijk vrede nazi's winnen. Maar ze zien het wel heel erg fout. Waarom zou de meerderheid net fout zitten kunnen? Ja, dat kan enkel eens een keer, maar dat kan toch net altijd? Nou ja, ik denk dat verhoringen in uw maatschappij, in het denken, dat die altijd bij een licht groepje beginnen. Maar het praat op een jidje, als ze om al woorden 3 borrels gaan, is net oors als dat van 20, 30 geleden. Ben ik bang. Ja, daar ben je toch bang voor. Zo net? Ja. Nou, ik ben maar eerst, je moet de bril wel op hebben om het verschil te zien, denk ik.
dat is best mogelijk. Maar ja, ik heb mooi een paar keersmaten over het keertsen heel skof praten. Die nap, die maat eruit. Dat keertsen maat mooier worden. Maar daar praten we over. Maar dan gingen we daar een uur over gaan en dan kwamen de stoelen die kwamen wat dichter bij elkaar. En borrel op tafel en dan komt hoe de film. Ja, heel veel fout. Ja. Dus zeker van, oké, het weer boeten werkt niet. Van mij ken helemaal niet. En hoe leuk dat is. Maar alle gevaarlijke kanten erop. Dus ja, wij hebben denk ik alle hier wel dat soort minder leuke trekjes. En ik denk dat verroor het net heel hut. Dat verroor het net heel hut. De Wes, of misschien wel Oors. Utering, de oprichting van het Fries Antifascisme-comité. Allerlei meistanders. En wat zie het harm dan eens bij de Wes? Extreem rechts ziet u dwars, de beroepsverboden in Duitsland. Hè. Mensen die geen baan meer kregen omdat ze te links waren. Dat soort zaken ziet u dwars. Het fascisme in Latijns-Amerika, het weer wel wraad altijd. Maar waarom heet het dan Friesk? Wie niet oors? Wij waren wel een comité in Friesland en wij vonden hebben we een ongelooflijke discussie over gehad. Wij vonden van, dan moest ik eer geven voor de discriminatie van het Friesk. Dus wij waren wel een Friesk comité. Van het is eigenaardig, ga je heel solidair binnen, maar Indianen die hun eigen taal net spreken mooie. En dan takkel ik dat in het Nederlands doen. Dat vonden wij vreemd. Wils het Fries van oorsprong, het is een soort vorm van nationalisme. Dus en dan moest hij maar zien werden. Nou ja, ik weet net precies dat het de vorm van nationalisme is. Het is een taal in elk geval. En wij, uw visie weer wel mensen binnen in hun eerste taal het mooist. Dus dat heel kennen, maar waar ik eer voor heb. Wat wel ingewikkeld weer, want als je een decor buurt om een tafel. Ja, dat communiceerde net heel handig natuurlijk. Dus dat was net altijd even makkelijk. En dan had ik een pittige discussie geweest. Ja. Maar dat Friesk had het uiteindelijk wel. Wie echt Friesk, hè? Wij waren een Fries comité. Net Fries, maar Friesk. Ja. Op een jaren dus bot in Fries. En ja, wij opereren natuurlijk in Friesland. Ja, dan zit ik, Aten de Jong zie het erin. En dus is het al jaar actie. Doe betocht al je dingen. Doe ik al. Ja, net beskieren. Nee, ik denk dat dat wel een kracht van mij is. Dat ik wel altijd ideeën heb van... jongens, dit speelt er en hoe kunnen we dat nou op een mooie, creatieve manier aanpakken. Ik denk dat dat een kracht van mij is. Een van de mensen die beide in het vak zitten, wie Sikko Heldoorn. Ja. Sikko wordt stedenlid, wordt deputaire, wordt burgemeester. Die sokken gaan dan uiteindelijk een hele andere kant uit? Vraagteken. Nou, ik vind voor Sikko al dat kind haast net oors op het moment dat de burgemeester is, dan mag hij meer gedragen. Ja. Maar Sikko heeft toch altijd de kunst verstien om in elk geval een links image te houden. Ja, en die is er. Ik weet zeker als ik hem nou vreeg zo van moest mij helpen en er moet wat gebeuren. Var Tumba, neem maar iets. Dan zit Sikko hier mooi. Ja. En zo binnen meer. Ja, maar wat ik dus bedoel is, ze kiezen op een gegeven moment toch een andere richting. En ze blijven net in die actie hingen. Du bist bij het Kosgong, du bist bij Tumba Gong. Ja. Ja? Ja. Om? Ja, ik vind dit het mooiste wat er is. Aten de Jong er intussen bij, maar zijn libbeswerk is vanzelfs Tumba. Hij liet het dus zien als werken er nog. Nou ja, ik vind dit dus... ja, ik denk misschien wel de mooiste organisatie van Friesland. Nee, dat is net hier. Elke organisatie vindt hem zelf mooi. Maar hoeveel mensen werken hier nog? Nee, dat mooiste aan wijze. Maar ik vind dat dit de mooiste organisatie voor Friesland is. Ja. Hier werk je ongeveer 10 mensen, hele banen. Die hebben dan een baan en altijd vrijwilligers. De laatste tijd volle meer vrijwilligers, jonge mensen. Dat is prachtig. Prachtig om te zien.
En ik kom nog even waarom, omdat ik dit de mooiste club vind. Het is een betrekkelijk liedse organisatie. Hier werken mensen die gaan net voor het hield. Die gaan alle hier voor hun idealen, zorgen net op oer en tijd. En ben altijd in staat om mooie dingen te betekenen. Het wordt Tumba. Wat betekent dat? Tumba is een Antilliaans carnavalslied. En dat is net zoals carnavalslieden van een paard in de gang. Nee, het gaat altijd ergens over. En de thematiek van een Tumba is altijd meer saamhorigheid. Dus uiteindelijk hebben wij hier verkozen. Maar ik wil eigenlijk Centrum Mandela worden. Ik zeg net van wij doggen als Mandela, absoluut net. Maar Mandela is een hele grote inspiratiebron voor het werk van Tumba. Wat wie dat ik alweer? Van het donkere deel? Van de minister? Ja, die gemeente erft? Ja, verdonkt die voor een uitzetcentrum in Dokkum delt zetten. En toen hebben wij op een nacht hebben dus alle donkere deels in de gemeente, dat hebben we alle hier oerplakt, mooie blauwe stroken. Ja. Verdonkere deel. Ja. Dit is zo mooi simpel en zo helder. Dus in Trouw en de Volkskrant oeral zegt dat ik weer waarom. En dat vind ik een kunst. Om in een beetje worden in een mooi beelddel te zetten van je gaat het. Maar dan mag je dus elke keer manifesteren. Als die elke keer zien lid. Ja. Wat er gebeurt in de wereld. Dat is je maakt je zien lid. Ja. Dus het bloed eigenlijk actie. Ja, het bloedt ik actie. Het is ik oerlezen, het is ik praten, maar het is zo nou en dan ik. Dit is een bureau voor klachten, maar het is ik een bureau voor actie. Ja. En je wordt voor de klachten subsidieert en voor de actie tolereert. Ja, misschien is het wel een hele mooie samenvatting. Ja. Ik heb hier een soort ding bedacht, ja. Misschien wie het mooiste dat wij... Maar Marianne Vaatstra, toen hebben wij rozen nu deelt. En dus die op voor een veilige vrouw, voor alle Mariannes, maar ik voor alle Fatima's. Want er waren door mij het vingerken met het AZC-wezen. En toen hebben we hier heel lang praat van... kind dat wel dat wij de namen van Marianne erop zetten. Krijgen we net ongelooflijk bedonder maar voor wie ben je om dat te doen. En... En toen heb ik Bonne bellen, al heel lang mijn beste vriend, die komt hier worden en Bonne zei net aan. En ik heb hier zitten en ik heb werktocht en ik dacht het met al. En we hebben die en dat is fantastisch val. Dat is dus ik wat de grens op ziekje, net benauwd, uitlezen werd om Git en daar verstaan. Dingen bedenken en journalistiek werk, dat komt dicht bij elkaar. Ate had uiteindelijk een soort verschillend journalistiek werkdingen. Zijn werkdochter het in 150 woorden. Stilleven voor de Nijsbladen. Lange zwarte haren, een enorme skibril en een knuffel van een halve meter als kameraad. Hij zet de knuffel, een bulldog, tegen de Hema en opent een blikje cola. De knuffel is geen knuffel, zegt hij. Die heeft hij wel, een bed vol. Maar dit is Gino Santi, een toppiloot. Dat is hij zelf ook geweest, toppiloot. En chirurg. Nu handelt hij in bommenwerpers en sportwagens. Lamborghinis. Moeilijk om dat allemaal te geloven, zeg ik. Dan moet je eerst 100 kilometer met me meelopen, zegt hij. Dat zeggen de Indianen ook, zeg ik. Loop eerst een mijl in mijn schoenen voor je over mij oordeelt. Dat bedoel ik, zegt hij. Ik vraag waarom hij een skibril draagt. Voor mijn ogen, zegt hij. Ik heb te veel gezien. Winkelende Franeker lopen ons voorbij. Kijken even, maar vriendelijk. Wat vind je van de Franeker? Vraag ik. Normale mensen, zegt hij.
Ik vraag waarom hij een skibril draagt. Voor mijn ogen, zegt hij. Ik heb te veel gezien. Mooie zin. Ja. Godverdomme. Ja. Aad de Hoort van Frensier. Kwam er in de 70 jaren bij de kranten en roegelde dus doe ik de keersvrouw in. En romanticus als er is, vindt het die vrouw nog altijd zo mooi. Hij schreef er een prachtig boekje over. Ja, ik ben arbeiderszoon. En de positie van arbeidersmensen, ja, daar heb ik het meest mooi. Dus dat die mensen hier staan, hier even verderop, omdat ze het veld net op kon, hield net heen, dus letterlijk en figuurlijk boeten spul staan. Er is een prachtige foto van maken en dat vind ik een van de mooiste keersfoto's. En daar gaat dat boekje. Ja. En als het hoe het keertje zelf gaat, dan ben ik heel erg rekken. Toch bijvoorbeeld Wiep van Wieren, Hotse Skuul, Piet Jetsen Faber, Johannes van Dijk. Ik ben al hier arbeidersjongens. Working class heroes. En dus dat zit er bij mij ik altijd wel wat bij. En dan ben ik eerlijk gezegd minder geïnteresseerd in de fantastische boppenslagen. Tuurlijk, de heroïek er ik bij. Maar ik vind mooier van de achterkant van de medaille. Hoe gist je om mijn winst en verlies? Hoe gist je om mijn gegeven dat het op het eerst is? Dus die kant van Keertsen vind ik mooi. Zie ik nou eens iets vreselijks zien litten, wat ik zie naast je in? Sure. Godverdomme, nou dit is... Oh. Nou ja. Ja, ik heb mijn verkeerde jas gewoon. Want ik heb altijd stickers bij me van Toomba en die kan ik er dan doorheen plakken. Ja, het is wel heel apart, hè? Want daar is je toevallig in. Hier is trouwens wel een prachtig verhaal over, hè? Wat hij meer afspelen heeft. Vertel. 1942. Dus hier op de tinten, waar het PC-bestuur zit, zie het dan grote nazi, boetsies aan het stek van verboden voor Joden, PC, 42, git gewoon terug. En er waren de 3 keertjes. En die man, terwijl de omloop, terwijl de ronderen, krijgen ze al hier oren shirtjes aan. En die man die had onder de dozen met shirtjes, had die oranje shirts. En ze rennen hier het veld op en het valt stil. Het valt helemaal stil. En ze beginnen te keertsen. En elke slag, hoe onbenullig ik, gewoon balsjes even keren. Applaus. En die man won de PC. En daar kwam dus, ik vind dit een van de mooiste PC-verhalen, omdat antidiscriminatie en keertsen bij elkaar komen hier. Nou, zo komen we nou van die en op te horen. Wat was het nog? Hele mooie stikjes schreeuwen. Steeds mooier. Steeds eenvoudiger. En genieten van een mooie naaissimmers in Friesland. Op een bankje in Hotsum. Op een bankje in Hotsum, ja. Wedstrijd dus ook gelijk heeft. Jo, gelijk. We hoeven net uit te sluiten, dus dat is ook gelijk.